Wat hou je in gehoord? Ja, dat is voor de muziekkorps, voor de rommelmarkt. Zo. Dit verkeer je jou al jaren voor? Ja, proberen we te verkepen. Zo. En slag het dat wat? Ja, we verkepen het alle dagen, maar ja. Er zijn alle dagen waar we mensen niet komen om te kepen. Je gaat net een dag voorbij. En het brengt mooi geld op, kunnen we naar instrumenten verkepen. Ja, dat gaat al in het korps staan. Ja, en hier hebben we rommelmarkt. Hoe kom je nou aan al dat gehoord? Nou, dat wordt al gebracht als ik haal niet op. Ken je alles broeken? Ja, we kunnen eigenlijk alles gebruiken. En die er altijd bij dat rommelen, dan dokter Paul schrift ik dat en dan breng ik het naar de startplek. Ja. Zo. En het mooie gehoord? Nou, zo het hele mooie gaat dat slaan we op voor de rommelmarkt. Want dan wordt je dat er hier altijd niet verkocht en dan blijf je maar gewoon zitten. Nou, zo we met de rommelmarkt, kijk wat mooi gaat hè. Zo, dit is het spul al dat nou ik leer zit voor de nieuwe rommelmarkt. Maar je moet maar eens eventjes zien hier. Dat is altijd sneller, hè. Zo, nou mooi chattertje. Zit erin. Dit zit er al, ja, zo. Het moet zo'n beetje kennen dat die in de dood wat op de oren door te steken. Zo, leuke dingen nou. Ja, je moet eens kunnen wel aanhoren, jongens, ja. Het is hier wat vol, kom maar verder. Zo, die draai ik wat even los. Want dan neemt het zo'n stroom, snap je maar wat? Doe je het sorteren al in jaren? Ja, je zet ik meestal wat en heb de radio, wat dan stuk je muziek ervoor. Televisie, internet, dan hoe ik het nooit te zeggen, want dan doe je wel eens niks man. Ja, en hier is mijn muziekinstrument, dat kan niet meer goed in de kamer, want er is geen plakrucht. Zo, hier zit het oorspel. Zit je hier nou alles? Ja, maar mijn viertje. Dan zit hij in deze kamer? Ja, dan heb ik wel 10 keer bezoek, soms 10, 15 man tegelijk. Maar waar moet die mensen naar zitten? Nou, dan heb ik het hier opgerammen. Dat duurt het nog 18 jaar hier. In het krieken van de maantijd. En nee, dan is dit hier al gewaaid natuurlijk. Ja, maar dat spel, dat bloedt er al goed. Dat is gewoon mijn eigen goed. En dit is dan al aan de kant. Als ik er schuldig niet meer ben wil, dan ga je hem op, zo ik voor de telefoon, dan ga je hem op 14 dagen werk om mijn huur leeg te halen. Prom kreeg het antwoord erop, nou, dan nemen we gewoon 14 dagen vrij. Dat is het antwoord. Maar als je nou wil 6 weken werken, als het nou moet. Dat voel ik wat aan jou. Ja, ja. Maar je moet niet meer bij, want je dan rond het te gaan, nou. Je en je nog net een vrouw, want je die koeien ik niet wijzen, zo. Zat het al een 50 hier. Dus kopen ze een beetje een goede blazer? Hij zei het van wel zelf. En vooral na de repetitie, als er een paar barreltjes op heeft, dan is het een hele goede blazer. Ze zijn op het korps geweest met mij, ja. En dat liet ze niet merken, maar ik verneem het wel. Dat ik dacht, ik wil eens een beetje breken, zo, dan gedogen ze me wel een beetje. Ja. Jontje, dankjewel. Ik word echt hier eruit, het wordt me nou te warm. Oei. Wat ben jou onderaan? Ik zoek even bij de buurvrouw zien. Buurvrouw Tetty. Buurvrouw Tetty. Zeg ja, wat? Ja, niet zo. Dat is zo'n leuke buurvrouw dan? Ja, dat is een leuke buurvrouw, ja. En waarom zoen je een baasje, hè? Nou, als je weer bezig mag gaan beleiden van mij de dagsgoor te hellen dat. Oké. Dan moeten we maar even zien, dacht ik zo. Nou, dat is goed. Ja. Follow me. Ja. Oh, zie je. Oh, ja, nou, ik kreeg op het dik. Ja, mooi. Ja. Is dit live nou, misschien? Nee, dit is net live. Oh. Nee. Nee, dat begrijp ik wel, maar je neemt het al op. Ja.
Nou, we hadden goed nieuwe keer maken van de jaast en de winter. En broek ik piers in leder, dus dat is prachtig, hè? Oké. Nou. En jou bent dus buurvrouw Tetty? Ja. Ja, hier hele verhaal om jou. Oh. Nou, Dat valt wel mooi. van het rare verhaal. Nee, je bent heel positief. Mooi. Ja. Nou, dat weer het. Oké. Ik ga er weer in. Oké. Beste. Beste. Dus zag ieder hier wat. Ach ja, dit is de eerste. Ja. Ja. Dus dan Ja. komt jouw letter goed van pas. Ja, die komt nog van pas, ja. Ja, ach ja. Knappe lezenzoon. Ja, van die recycle ben dit, hè? Ja, die gaan dan even mooi. Maar hij die zelf zag knit. Ja, ik zelf knipt, ja. Een soort van pantoffels. Ja, dit is knappe dingetjes nou. Vind je? Ja, Ik heb al 2 hier, joh. echt weer? Ja. Maar dit is net koud. Nou, nee, we zijn eerst gewoon gelezen, maar ik dit raad met mooie instappers. Dat, ja. Praktisch, hè? Ik ben wel erg creatief. Ach jongens, dat creatief. Je hoeft het niet weten. Nee. Nee.